danseres. Ze willen graag trouwen. Maar ze hadden een woning. En dadelijk had Kleertje geweldig gepest. Op een dag, toen zou het maar wezen. Ze kregen een armpje, maar ze hadden niet zo groot. Maar ach, het deed het. Ze waren gelukkig. En dan leidde die ark bij ons in de sloot. En we hebben een woonschip, het lijkt aan de zemel. En we hebben een arkje, het is ons ideaal. En komen je nog eens bij ons aan de zemel, kom dan in ons woonschip, gerust allemaal. Maar op een keer zei plotseling Geertje: kijk nou eens Pieter, hoe dat nou weer komt. Ik zit hier bordorie met de voeten in het water. Er zit een kat als een vuist in de romp. Het water steeg snel en de meubels die dreven. De kans op verdrinken, die was toen heel groot. Want geen van beiden konden ze zwemmen. Ze dreven de deur in op een tafelboot. En we hebben een woonschip, het lijkt aan de zemel. En we hebben een arkje, het is ons ideaal. En komen je nog eens bij ons aan de zemel, kom dan in ons woonschip, gerust allemaal. Ze trokken die boot toen vlug naar de helling. En daar stopten ze heel vakkundig het lek. En Geertje ging toen de meubels weer poetsen. Want het plus van de clubjes zag blauw van de trek. Ze leidden niet lang daar ginds in de singel. Toen kwam er een politie, zo een met een pet. En die zei: jullie moeten hier wegwezen, mensen. Jullie hebben de stad met het woonschip verpest. En we hebben een woonschip, het lijkt aan de zemel. En we hebben een arkje, het is ons ideaal. En komen je nog eens bij ons aan de zemel, kom dan in ons woonschip, gerust allemaal. Ze hebben die schuit toen naar het Balkland toe trokken. Ze protesteerden, maar het gaf hun geen niet. Want wees waarom? Het is Jan met de pet maar. Die moeten ze hebben en de grote juf niet.